In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de reclame gaan we praten over cargo. Dat is altijd interessant. Maar laten we eerst beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Sylvania vraagt SVB om te wachten. Minister van Gezondheid, Javier Sylvania, heeft aan de Sociale Verzekeringsbank SVB gevraagd om de maatregel die ze willen invoeren op 1 september om bepaalde vitamines niet langer te vergoeden, even stop te zetten. Alles on hold dus volgens de minister. Daar schrijft de Extra vandaag over. Al in mei was de SVB met het plan gekomen om die vitamines niet langer te vergoeden. Dat zou een bedrag van 1,3 miljoen opleveren wat weer gebruikt kan worden voor medicijnen die nodig zijn bij levensbedreigende ziektes. Daar wordt het toedienen van vitamines niet onder beschouwd. Zo heeft de SVB laten weten. Eerder deze maand zeiden ze dat ook in het parlement op Curaçao. En nu heeft de minister dus een brief aan de SVB geschreven. CITEC tevreden over transport. Afgelopen weekend had onderwijsvakbond CITEC een vergadering met de verschillende chauffeurs van het leerlingenvervoer georganiseerd. Daar was veel onrust omdat er nog steeds geen duidelijkheid was over de betaling. Dat is eigenlijk elk jaar opnieuw een probleem. Maar CITEC is nu tevreden omdat ze in een gesprek met ABC Busbedrijf te horen hebben gekregen dat uiterlijk donderdag het geld betaald zal worden aan de chauffeurs en dat gewoon het vervoer van de leerlingen naar de scholen door kan gaan. Dus CITEC is tevreden. Van Huffelen lening tot 2043. Afgelopen vrijdag hadden we een gesprek met de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, demissionair staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Daar werd onder meer gesproken over dat ze hoopt dat Curaçao en Sint Maarten en ook Aruba, maar vooral Curaçao en Sint Maarten een akkoord bereiken over ENJA. En dat er daarna een nieuwe herfinanciering van de coronaleningen kan worden afgerond. Nu blijkt, de staatssecretaris heeft erover een brief gestuurd aan de Tweede Kamer, dat die nieuwe lening, dus de herfinanciering van de coronaleningen, tot 2043 zouden moeten duren tegen een rente van 3,1. Maar dat alleen als er daadwerkelijk een akkoord over ENJA bereikt gaat worden. De staatssecretaris heeft dat geschreven aan de Tweede Kamer. En daarbij is ook duidelijk geworden dat er eerst dat het hopelijk voor 10 oktober afgerond kan worden. De totale lening trouwens van de coronaleningen is 911 miljoen gulden dat Curaçao heeft ontvangen van Nederland als gevolg van de coronapandemie. Opnieuw erg warm vandaag. 35 graden zal er dadelijk op de thermometer staan. Dat is natuurlijk enorm warm. Dat hebben we de afgelopen periode ook al gevoeld. Maar het blijft warm en het blijft nog warmer voelen. Want bijvoorbeeld gisteren was de gevoelstemperatuur tot ruim boven de 40 gestegen. De hele week zal het wat warm zijn. Maandag is wel de topdag volgens de meteo. En donderdag valt er gelukkig wat regen. 2 doden door brand. Een tragisch ongeval dat afgelopen weekend plaatsvond in de Caia Coletta Ostiana. Daarbij zijn 2 mensen om het leven gekomen, laat de politie weten. Runa Magdalena Godfried Bernardina, geboren op Curaçao. En Glennery Humphrey Matteo Godfried, ook geboren op Curaçao. Het lijkt erop dat het om een tragisch ongeval gaat, waardoor de brand ontstond. En de 2 zijn overleden, al dus de politie. En dan nog een dode in het verkeer. Afgelopen weekend werd Curaçao helaas weer opgeschrikt door een dode in het verkeer. Het gaat om de 40-jarige Gemsley Garcia, die op de Schottegatweg Oost, ter hoogte van de kruising met de Cascoraweg, problemen kreeg. Hij reed hard, verloor de macht over het stuur. Kwam toen ook over de kop. Zijn auto raakte over de kop en daarbij is hij overleden. De auto stopte uiteindelijk ter hoogte van DHL op de Schottegatweg. En dan nog de goede prestatie van de Little League. Ja, het blijft een fenomenale prestatie. Dat Curaçao, de Little League, net als vorig jaar, de beste van de International Little League World Series is. In de finale tegen West-Amerika, zeg maar Californië, werd helaas net niet gewonnen. Maar dat maakt de prestatie niet minder mooi.
mooi. Curaçao won in de finale van de International Little League Baseball World Series Champions van het Chinese Taipei, van China Taipei. En ja, het was een prachtig resultaat en weer veel honkballiefhebbers over de hele wereld, maar ook op Curaçao hebben genoten van de wedstrijden in Williamsport. Even naar de reclame, dan zijn we zo bij u terug. Essa aqui da família Coopera. Biba junto de nang barrio na Curaçao. Tinha tata e mama trado e yunang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos ku nos ta hasi na Curaçao de nos vida diario. Nang sa o censo ta 100% anônimo. E, nang sa o censo 23, não tapahaya informação personal, mapahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ayuda instância na Curaçao, hanya bom data ku qual nang portuma decisão informar. Pensei, nos turco tabiba aqui, seja legal ou não, tabay cooperar. CBS ta informar abo tocante censo 23. E família aqui ta cooperar. Abo também? Panosa kom nos da. Dan gaan we het hebben over cargo. Dat is erg gewild, vooral op het bord, op een broodje of waar dan ook, of naast de friet natuurlijk. Maar er moet goed worden uitgekeken dat we op Curaçao voldoende cargo houden. Daarvoor is er een project en Michiel van Nierop, marinebioloog, legt uit wat dat project precies is. Het gaat over het uitzetten van kleine gekweekte cargo's. Michiel van Nierop. Het is een project waar we kleintjes gaan uitzetten die gekweekt zijn bij Sea Aquarium. Sea Aquarium levert die kleintjes, gekweekte cargo's. En in dat project willen we gaan kijken of die kleintjes het goed gaan doen in de natuur. Want we kunnen ze dus wel gaan kweken om populaties te versterken. Maar we moeten ook zeker weten dat ze goed overleven als we ze uitzetten. En waarom zouden ze niet goed overleven? Ligt dat ook nog aan ons als mensen of niet? Ze zijn zo klein als we ze uitzetten. Ze zijn nog maar een paar centimeter. Dat de meeste vissers, of eigenlijk stropers, daar geen belangstelling voor hebben. Dus die gaan die kleintjes niet vangen. Ze zijn ook nauwelijks te vinden. We zetten ze uit in zeegras. En ze zijn bijna niet te vinden in zeegras als ze zo klein zijn. Dus de voornaamste probleem is dat ze dus ander voedsel hebben dan wat ze gewend zijn. En ze kunnen misschien makkelijker door predatoren worden opgegeten, zoals octopus. En dat wordt nu onderzocht hoe het er met ze aan toe gaat? Ja, we gaan ze dus, elk slakje krijgt een zendertje. Hoe klein ze ook zijn? Hoe klein ze ook zijn, het zijn hele kleine zendertjes. Het zijn zendertjes van een centimeter. Die plakken we eigenlijk aan hun schelp. En die kleintjes die zetten we dan uit in een zeegrasveld. Dat is de beste, dat is de habitat voor juveniele karkootjes. En dan gaan we kijken kan je ze individueel volgen. En dan gaan we kijken hoe ze het doen qua groei. We meten ze ook op af en toe. En mortaliteit. Dus hoe gaan ze dood. Voor hoe lang gaat dat project duren? Het project is waarschijnlijk een half jaar tot een jaar gaan we ze uitzetten in een zeegrasveld. Dus we volgen ze denk ik een half jaar. En dan weten we of ze daadwerkelijk makkelijk kunnen overleven als ze helemaal uit worden gezet. Ja, nou eigenlijk hebben we nu al de eerste resultaten. Die zijn heel bemoedigend. Dus eigenlijk gaat er geen enkele dood. En ze groeien ook erg goed zelfs in het zeegrasveld waar we ze uitgezet hebben. Dus het gaat tot nu toe, en dan zijn we nu een paar maanden bezig, is het een heel succesvol resultaat. Het project wordt gefinancierd door het Wereld Natuurfonds en ook door Seacology. Dat is nodig omdat de populatie van karko's in de afgelopen decennia aan het afnemen is. Precieze cijfers zijn moeilijk te geven, maar volgens Michiel van Nierop is duidelijk dat het aantal karko's vermindert. En daarom is er maar één mogelijkheid: karko's moeten groeien. En niet uit zee worden gehaald als ze nog klein zijn. En de populatie kan natuurlijk alleen maar groeien als de volwassen dieren zich kunnen voortplanten. Ja. En wat je nu ziet is dat er dus heel weinig volwassen dieren zijn. En dat dan de vissers dan maar de niet volwassen dieren nemen. Want daar zit toch al een beetje vlees aan. Dus je krijgt nu een populatie waar nauwelijks volwassen dieren zijn. Ofwel die zich nauwelijks kan herstellen op die manier. Maar dat is dus ook een oproep aan de vissers om dat niet te doen? Zeker, ja. Nou, maar daarom hebben we ook al contact met F-Cup. Dat is een foundation van coöperaties van vissers.
En daar doen we nu gaan we een aantal communicatietrajecten mee opstarten samen met Evita. Om de vissers ook in die zin voor te lichten. Zoals gezegd, dit project wordt gefinancierd door het Wereld Natuurfonds en Evita Sanchez van het WNF, het Wereld Natuurfonds, legt uit waarom er subsidie voor dit project is en hoe belangrijk het is voor Curaçao. Het Wereld Natuurfonds die heeft als focus voor het Caribisch gebied om kustsystemen weerbaar te maken voor bedreigingen, onder andere klimaatsverandering. En ook om iconische zeedieren te beschermen. En daar hebben we het dan over walvissen, dolfijnen, zeeschildpadden, haaien. En waarom dit project? Nou ja, in samenwerking met meerdere partners is het dus de bedoeling om de gekweekte karkos in het wild uit te zetten en te kijken in hoeverre ze dus overleven. Met de bedoeling om dus de karkos te herstellen. En waarom is dat dan weer belangrijk? Nou ja, onder andere de karkos die eten microalgen. En daardoor houden ze dus eigenlijk koralen gezond, zeegrasvelden ook gezond. En dus vandaar dat wij dus dit soort projecten graag ondersteunen. Zeker innovatieve projecten graag ondersteunen. Om te kijken van wat kunnen we met z'n allen doen om de oceaan gewoon zo gezond en stabiel te houden. En daardoor de onderwaterwereld en de dieren die dus daar leven. Dan stelden we nog aan Evita Sanchez de vraag of mensen bang moeten zijn dat de karko dadelijk niet meer op het bord terechtkomt, niet meer in de zee te zien is. Kortom, moeten we bang zijn dat de karko uitsterft? Nou ja, het beste is, en vandaar dan ook die bewustwording onder de vissers, is als je dus karko uit de zee haalt, om in ieder geval te letten op onder andere de lipdikte. Want dat is dan een indicatie of de karko volwassen is. En dan kan je hem gerust uit de zee halen. Dan weet je tenminste van oké, hij heeft de kans gekregen om te reproduceren, om zich te voortplanten. En dan hopen we dan dat er in ieder geval daardoor wel gewoon dat de populatie door kan groeien. Maar als je ze eruit haalt wanneer ze nog te klein zijn en we blijven dat doen, dan uiteindelijk is het voor ons allemaal niet goed. Want dan kunnen we niet genieten van een heerlijke douche karko. Snap je? Dus als we met z'n allen gewoon daarop letten, dan kan het dier voortbestaan en dan kunnen wij nog gewoon doorgenieten ervan. Prachtig. Het is een balans. Klinkt prachtig en succes met het project. Dankjewel. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. In ieder geval het allerbeste voor vandaag. Volgt u ons via Facebook. Druk dan op follow. Bekijkt u ons via YouTube. Abonneer u dan op Extra Journaal. En wij zien elkaar morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.